Beste kijker, op welk tijdstip van de dag u ook kijkt, van harte welkom en een bijzonder hartelijk welkom aan Soan Lam I. Fijn dat u bij ons aan tafel zit, voor de tweede keer maar liefst. Onze grote ster Jan heeft u toen gesproken en wij gaan het vandaag hebben over 3 onderwerpen. Maar u mag daar gerust een 4e aan toevoegen. We willen beginnen met uw leven. Dan gaan we kijken hoe het is om te lezen en te schrijven en welke rol u daarin speelt naar schrijvers. En we gaan kijken naar de natuurwandelingen die u verzorgt, met name wat betreft eetbare planten. Mijn eerste vraag is, wie is uw vader, wie is uw moeder? Ik begin met mijn moeder. Een echte Hollandse vrouw, blond haar, blauwe ogen, met een achternaam die er niet om ligt. Van de Werken, uit Delft. En zij ontmoette mijn vader, oorspronkelijk Chinees, geboren in Jakarta, Indonesië. En in die tijd nog onder Nederlands bewind. Dus toen hij klaar was met studeren, wist hij dat hij naar Nederland wou om af te studeren. En zij hebben elkaar ontmoet in het pension van mijn oma. En zo is het gekomen. Dus daarom heb ik 2 kleuren, zal ik maar zeggen. Heel mooi. Dat was in Gelderland. Daar ben ik opgegroeid, vlak bij de bossen. En ik ging altijd op de fiets naar school. Dus ik ben altijd wel in de natuur opgegroeid, kun je zeggen. Ja. En pas toen ik ging studeren en ik had gekozen voor een bibliotheek en documentatieopleiding. Want ik hield zo van boeken. Ik dacht, ik moet iets zoeken wat niet in de buurt is, zodat ik lekker op kamers kan. En toen ben ik die studie gaan volgen. Eerst in Den Haag 2 jaar en 1 jaar in Amsterdam. En daarna ben ik gaan werken. Van wie heeft u dat eigenwijze? Van uw vader of uw moeder of van allebei? Ik denk vooral van mijn moeder. En is het mogelijk geweest in die tijd, waarschijnlijk niet vermoed ik, om ook eens met uw vader op bezoek te gaan naar Indonesië? Het was in die tijd zeker niet mogelijk. Mijn vader was een tijd toch niet gewenst in Indonesië, omdat hij naar Nederland was gegaan. Ja. En dus hij is pas teruggegaan, ik denk 25 jaar daarna, toen het weer kon. Ja. En ik was toen nog helemaal niet geïnteresseerd om met hem mee te gaan. Nee. En, dus ik heb het land nooit bezocht. Ik heb alleen af en toe eens een verhaal gehoord. Maar hij vertelde daar niet veel over. Het was voor hem echt een traumatische ervaring om niet meer terug te kunnen naar je vaderland. En hij heeft zich aangepast in Nederland, zo goed en kwaad als dat ging. Dus, En hoe is uw leven dan daarna verder verlopen? En hoe bent u na een aantal ontwikkelingen waarschijnlijk in het lezen en helpen van schrijvers geraakt? Nou, als bibliothecaris lees je natuurlijk veel. Maar mijn eerste interesse ging vooral uit naar jeugdliteratuur. Dus ik ben echt jeugdbibliothecaris geworden. En daarna heb ik me ook natuurlijk gericht op de volwassen boeken. Eigenlijk deed je dat naast elkaar. Maar niet om u te verbeteren hoor, maar u verbeterde mij dat ik niet goed oplette dat u bibliothecaris bent. Een bibliothecaris helpt vooral toch de lezers, als ik het goed begrijp. Ja, in eerste instantie ben je er voor de lezers. Dus ook voor de kinderen. Je krijgt klassen op bezoek, je leest voor, je maakt ze enthousiast voor boeken. Maar op een gegeven moment heb je natuurlijk ook een loopbaan. En je kunt beginnen als jeugdbibliothecaris, maar eigenlijk vindt men dat je dan toch ook wel filiaalhoofd moet worden. Ja. Je moet zo doorgroeien. En dus heb ik dat ook gedaan. Alleen zat daar niet echt mijn plezier. Mijn passie zat in het organiseren van lezingen, schrijvers uitnodigen. Zowel jeugdschrijvers als volwassen schrijvers. Ja. Ze introduceren of soms interviewen. En dan mensen naar de bibliotheek krijgen om die lezingen bij te wonen. Ja. Dus daar begon de passie al met contact met schrijvers hebben. Ja, toch. En toen ik naar Zeeuws-Vlaanderen kwam, na 37 jaar Amsterdam, dacht ik, dat ga ik hier ook proberen. Ik zoek nu mensen op die dat ook belangrijk vinden en leuk vinden. En dan ga ik kijken of we dat hier ook kunnen. En toen kwam ik bij de stichting Johan Hendrik van Dalen terecht.
toevallig? Eigenlijk was dat wel toevallig, want ik ging wel eens naar een lezing. En toen hoorde ik ook dat ze nog wel mensen in het bestuur wilden. En zo is het eigenlijk gekomen dat ik werd gevraagd of ik dat zou willen doen. En Want wat doet die stichting? die stichting Johan Hendrik van Dalen uit Sluis, die organiseert culturele evenementen. Ja. En dat is heel divers. Hè? Dat zijn koffieconcerten op zondag, 1 keer in de maand. Exposities in de kelder van het Belfort. Oh, mooi. Dus dat kan van alles zijn. Ja. Mensen uit de streek, maar ook jong talent. Platwerk, Van alles. vormen. Ja, het is keramiek, grafiek. Dat bedoel ik, ja. Andere beelden en schilderijen. Ja. Van alles. En de derde poot is dan de literaire kant. De schrijvers in Sluis wordt dat genoemd. Ja. Maar daar zitten ook weer 2 kanten aan. Het is zowel lezingen organiseren van bekende schrijvers. Ja. Waar dan heel veel mensen op afkomen. Zowel van over de grens als uit Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En ook een residentie zijn voor schrijvers. Dus Dat is een schrijvers, mooi woord, ja, residentie. dat is een prachtige naam. Voor dat je schrijvers de kans geeft om 2, 3, soms 4 weken in deze omgeving te wonen. Ja. Zich helemaal te richten op hun werk, wat ze willen schrijven. Dat kan poëzie zijn, dat kunnen verhalen zijn en dat kan een roman zijn. En dat ze even weg zijn uit hun dagelijkse omgeving om zich goed te kunnen concentreren. Ja. En wij vinden het heel belangrijk dat ze dan ook kennis maken met de streek. En werkt dat bij alle schrijvers of verschilt dat per schrijver? Nee, dat verschilt natuurlijk per schrijver. Sommige schrijvers zijn eerst erg verloren in deze grote ruimte die ze om zich heen krijgen. Ja. En Groene ruimte. De groene ruimte, het licht. Het water. Maar ook de stilte. Ja. En de grote afstand tot de stad waar de meesten vandaan komen. Ja. Kan ook Antwerpen zijn, hè? Het is Ja, niet ja, alleen ja, maar ja. Amsterdam of Utrecht of Nijmegen. Dus sommigen zijn eerst een beetje verloren en moeten echt even landen. En sommige schrijvers komen er hier achter dat opzetje wat ze hadden gemaakt toch niet helemaal werkt. Dus soms verscheuren ze alles wat ze geschreven hebben tot dan toe en beginnen opnieuw. Met in hun hoofd natuurlijk wat ze verscheurd hebben nog. Dat zit er dan nog. Ja. En ik heb schrijvers gezien die met geeltjes op de kast hun onderwerp weer gingen rangschikken. Er zijn schrijvers geweest die hardop hun geschreven teksten gingen voorlezen met een koptelefoon op de oren om goed geconcentreerd te lezen wat ze nou eigenlijk geschreven hadden. En sommige schrijvers zijn gewoon doorgegaan met 1500 woorden per dag schrijven omdat ze dat boek af wilden krijgen. En dat lukte ook. Dat is veel hoor, 1500 woorden. Ik vond dat ook. Ik mag maar 400, 500 woorden inleveren in kwartaalbladen. Oké. Nou, dan Eén kan je pagina. voorstellen, hier zie je een boek van Joris van Kasteren, Mensen op Mars. Die schreef 1500 woorden per dag. Dat zie ik niet. En dat moest hij per dag ja. afmaken. Ja. Maar goed, er waren ook schrijvers die persoonlijk veel verdriet hadden. En dat kwam er hier allemaal uit. Oh jee. Want ja, je zit dan in een andere omgeving. Maar dat heeft ook een functie. Heeft ook een functie. Dus die zeiden soms... Komen ze toch ik een heb stap verder. Ja, of ik heb zo'n heimwee, ik moet terug naar huis. Ja. En mag ik volgend jaar terugkomen? En dan zeggen wij vaak, als er plaats is, dan mag je terugkomen. Ja. Mag je het opnieuw proberen. Zou je, ik zie dat bovenste boek, passagiers en wat wazig achterblijvers. Ja, dat is Dat een is boek. alsof het niet scherp is, de letters. Dat is een boek Heel van mooi. Thomas Heerma van Vos. Deze schrijver is op dit moment in residentie. Aha. En alleen is hij vandaag jarig, dus hij kon niet mee. Want hij ja. is in Amsterdam. Maar hij komt morgen weer terug. En ik ben zijn boek Maar aan daar het zijn lezen. wij er niet meer. Nee, dat is jammer, hè? Maar Zou je dan een stukje kunnen voorlezen uit zijn boek? Ik hoop dat hij dat goed vindt. Ja, ik denk het wel. Ik denk het dat is hij een goed cadeautje, vindt. dus Ja. dat moet je goed En vinden. hij heeft het zelfs al gesigneerd. Mooi, dat is een duur exemplaar. Collectors item, hè, noem je dat. Absoluut. Het is een verhalenbundel. Ja. Het zijn 6 verhalen. En ik begin gewoon bij het begin. Dat is het beste. Het boek is roze en heeft 46 bladzijden. Dat zijn 46 kinderen. Ik ken ze geen van allen.
Of eigenlijk ken ik ze wel. Ik weet wat hun favoriete bezigheden zijn. Hun lievelingsgerechten, hun grootste dromen. Ik weet hoe ze eruit zien. Ze hebben zelfs een pasfoto opgeplakt, bovenaan hun eigen pagina. En hun adressen hebben ze ook opgeschreven. Ze wonen allemaal hier in de buurt. Het boek is van een meisje dat ik nooit meer zal zien. Ze is 2 maanden geleden vertrokken. Behalve het boek liet ze niets achter. Prachtig. Lekker vlot geschreven. Hij vindt een vriendenboek. Ja. En hij neemt dat mee, terwijl hij het eigenlijk had moeten laten liggen waar het lag. Dus dit is wel een beetje een tricky verhaal. Er is me nog iets opgevallen, misschien kan u het nog 1 keer in beeld brengen. Er zit een bioscoop in het midden, in dat rood. Dat is een bioscoop. En Ja. wij zitten hier in een theaterannex bioscoop, waar we onze studio hebben als RTV Scheldemond. Ja, dat is waar. Dat is toeval. Oké, dat is geen directe verklaring waarom... Op dit moment nog niet. Oké. Maar ik ben pas in het 3e verhaal. Ja, dat begrijp ik. Dus het kan zomaar voorkomen dat het... We hebben meer boeken liggen. Ik Ja. weet nu of u nog iets wilt zeggen over schrijvers, hoe verschillend ze zijn. Nou, wat heel leuk was, en dan moet ik dus even opstaan. Deze 2 mensen, Helena Hogekamp en Joost Omen, Ja. die hebben ook echt opgetreden. Want je kunt je voorstellen, wij willen ook graag dat de schrijvers iets terugdoen. Ja. En voor corona kon dat gewoon. Dan En- organiseren we een literaire avond. 2,5 jaar niet. En nu al heel lang niet. Dus wat we doen is dat ze op de foto gezet worden door een professioneel fotograaf, Oscar van Beest. En dat we dat op onze website zetten. Maar het leuke van Helena is dat ze eigenlijk ook een beetje een gendertransitie heeft doorgemaakt. En er nu heel anders uitziet dan hier. Ah ja, heel interessant. En ze woonde samen met Joost. En Joost heeft nog een voorstelling, of hij heeft zich gepresenteerd in het Belfort. En die is ook heel muzikaal. En als hij voorleest, dan lijkt het wel of hij op een drumstel speelt. Hij kan heel goed gedichten voordragen en dan klinkt dat als muziek. Ik vind Echt. ze allebei mooi. Ik wil het boek van Helene Hogenkamp wel eens lezen. Ik heb zelf een script geschreven over niet een transgender, maar een interseksueel die beide geslachten houdt. Ik denk dat je dit een mooi boek gaat vinden. Ja, als ik hem mag lenen, graag. Dat mag. Dan genoeg over schrijven en schrijvers. Behalve dan nog even, u helpt ook dichters. Want ik heb u ontmoet op Dichter bij de Grens. Ja. En een paar weken terug bent u ook op televisie geweest bij ons kort. Heeft u verteld hoe u meehelpt met de organisatie van dat evenement, wat een succes was en een vervolg krijgt volgend jaar. Ja. U doet nog iets heel anders waar ik minder van weet. Dat zal u merken, dus zult u mij er doorheen moeten slepen. Want u doet ook iets totaal anders, natuurwandelingen, gericht Ja. ook op eetbare planten. Ja. En daar heb ik wat voor meegenomen. Leuk. Om je te helpen om daar toch wat van mee te maken. Dan moet ik wel even zeggen dat ik vorige week een excursie heb gehad in het Zwin. Nou, dan ben je al warm. Ik ben uitgegleden. Dan ben je... Oh ja, lekker in het slik. Oh, In heerlijk. het slik. Ik heb dit ontwikkeld... Deze hele wandeling heb ik ontwikkeld samen met de eigenaresse van het restaurant Zilt en Zout. Oh ja, dat Omdat is bekend. wij geschoold zijn als gastvrouwen van het Zwin. En een van de opdrachten was dat we een evenementje moesten verzinnen. Ja. En toen hebben wij gezegd, nou, ik ga wandelen met de mensen. Zei ze, ja, en dan serveer ik daarna een lunch. Dus in het begin van mijn nieuwe van ons plannetje was dat de opzet. Maar na een paar jaar dachten we, nou, we moeten het weer eens veranderen. Dus nu is het zo dat ik wel een wandeling doe, maar achteraf sluiten we af met een koffietje. Omdat dat net iets makkelijker te organiseren valt. Ja. Maar de wandeling is wel aangepast. Die is wat korter. Maar het is nog steeds het idee dat iedereen die met mij meeloopt het Zwin ziet van alle kanten. En dan laat ik vooral zien wat er aan planten is. Maar en dan wil ik eetbare wel die planten. vergrootglas erbij. Ja, kijk eens aan.
pak aan. Ja. Want ik heb dit ontwikkeld toen wij vanwege alle maatregelen niet dichtbij elkaar konden staan, gaf ik 2 aan 2 mensen een kijkdoos, zodat ze dingen toch konden zien en proeven. Hè? Want dit kan je eten, hè? Dat is lamsoor. Dat groeit daar. Lamsoor. Je kan beter een klein stukje proeven, Ja, toch? nou, je kan gewoon een blad in je mond steken. Het is natuurlijk ziltegroente die daar groeit. En dit kennen de mensen vaak ook wel. Dat is de zeekraal die daar groeit. Maar er zijn natuurlijk veel meer eetbare planten. Want dit, als je dit ruikt, ruik maar eens even. Ja, dan moet je een beetje wrijven. Ja. Dat is munt, toch? Ja, dat is munt. Dus daar groeit ook Oh, dat is watermunt. heerlijk. Ik gebruik munt voor mijn stomer. Oh ja, dat is ook heel lekker. En dat bloemetje dan? Ja, dit is kaasjeskruid. Dat is een heel mooi bloemetje. Ja, dat kan je ook in salades doen. Ah ja. En dit is, dat ken je ook wel, maar dat gaat dicht als het 's avonds is. En dan madeliefje. gaat het weer open 's ochtends. Ja, 's ochtends vroeg weer open. Madeliefje kan je ook nog eten. een klein stukje zeekraal Neem nog proeven. eens een stukje zeekraal. Want dit Maar is dat niet lamsoor is lekker. Ja, dat is heerlijk. Gewoon lekker stoof en een beetje bij je asperges of gewoon. Maar de andere kant is ook nog leuk. Want ik heb natuurlijk er zijn twee dingen hè, aan het zwinnen. Je hebt fossiele schelpen en je hebt eetbare planten. Kijk, hier zitten de fossiele schelpen in. Zie je het? We hebben hier een haaientand. Nee, dat was in koor. Een rugwervel van een haai of een kraakbeenvis. En een roggetand. Mag ik tussendoor zeggen dat ik uit het Zwin een 15 miljoen jaar oude, platte, helemaal plat geschuurde steen heb mee mogen nemen van de rondleider, de gids. Nou, dan ben je gelukkig mens. Ja. Kijk, op Dat zich ben ik ook. zijn de haaientanden natuurlijk ook heel oud. Ja. Maar die vind je niet makkelijk. Je vindt dat meer bij de verdronken Zwarte Polder nu. Ja. Omdat er natuurlijk regelmatig zand wordt opgespoten. Maar goed, het blijft altijd een heel leuke bezigheid om daar te zoeken. Nog een opmerking, de nasmaak blijft lekker van die planten. Heel goed. Nou, dan weet je nu waarom ik dat vleermuis. lekker vind. Ja, dat denk je, hè? Maar pak het eens aan. Oh, dat durf ik bijna niet. Kijk, op deze zoekkaarten kan je dan zien wat het is. 3, 4 of 5. Ik denk dat het 3 is. Sterrog, grootoogrog of stekelrog. Ja, Ja. dat durf ik niet te zeggen. Nee, dat is nog weer wat. Ik denk, maar het is in ieder geval 5. Ik denk dat het deze is. Want hij heeft van die stekeltjes hieronder. Precies. Ja. Dus, zo zie je, met deze kaarten kan ik ook kinderen zelf laten zoeken en vinden wat het is Meedenken. wat ze hebben gevonden. Sven Meervamer. Daar zie je dus ook de zeekraal, zeesla staat er ook op. Want je vindt er ook veel zeewier. En kinderen snappen ook gelijk, cijfertje erbij, even onderaan kijken. Ja. De meeste wel. Ze zijn slim, hè? De meeste wel. En ik heb altijd kaarten bij me, ook van de vogels, omdat je daar natuurlijk ook En vogels dan verzamelen mensen graag schelpen. En je hebt een aantal heel verschillende schelpen. Ja, ik heb Glimmende, horentjes doffe, en ik heb platte. platte. Ja, deze is met een zaagje, moet je voelen. Dan als je met je nagels er langs gaat, dan voel je die puntjes. Een soort verdediging van de schelp tegen indringers of zo. Zoiets. Nee hoor, grappig. Een grapje. Oh. Wat wel leuk is, dat is weer zo'n verhaaltje. Voor 200 van deze zaagjes, couteautjes, kan je in België een papieren bloem kopen. Hè? Die Ja. verkopen kinderen daar voor 200 zaagtandjes. Want zij vinden die daar niet. Ja. Dat is zo mooi van het strand, dat elk strand andere schelpen oplevert. Grappig. Dat ligt aan de stroming natuurlijk. Ja, en ze vallen op een bepaalde plek, blijven ze Ja. achter. Kijk, en hier heb ik horentjes. Dit is een wenteltrapje, die grijze. Ja, ze zijn En die liggen nu heel veel daarin. Ze zijn bloedje mooi. En dit is een penhoorn. Ja. Dus, en dit is het kleinste zeeegeltje wat we hebben in Nederland. Ja. Die is 2 Zit die centimeter. nog dicht? Of, Nee, dat is gewoon zijn skeletje alleen. Alleen het die skeletje. stekeltjes zie je niet. nee, ik begrijp Die zijn het. er allemaal af. Kijk, hier heb je hem ook op het plaatje. Ja. Dus aan de bovenkant een sterretje, aan de onderkant een gaatje. Ja. Dus aan de hand van deze vondsten laat ik mensen weten hoe het zwin ontstaan is. Wat je er kunt vinden. Waarom het komt dat je daar de haaientanden vindt. Omdat die laag, die aardlaag waar ze in zitten, daar hoog zit. En met elke vloed komen er En weer wanneer nieuwe zijn die schelpen. wandelingen weer in juli, augustus, de volgende maanden? Altijd op zondagen, 1 keer in de maand. Dus de eerste is nu 10 juli. Ja. En dan weer 14 augustus,
18 september en 9 oktober. En anders moeten ze maar een e-mailtje sturen naar RTV Scheldemond. Precies. Dan kan iedereen meelopen. En dan Info. drinken we achteraf een koffietje. En kan iedereen op die kaarten kijken wat we nou allemaal gevonden hebben. Ja, leuk. We hadden elkaar nog een 4e onderwerp beloofd. Ja, waar zullen we het eens over hebben? Welk thema is op het moment bij schrijvers het meest actueel? Of is dat allemaal heel verschillend? Of zie je daar wel een tendens in, een trend? In Nederland was het de laatste jaren vaak zo dat boeken een groot autobiografisch exponent bevatten. Dat is wel een trend. Dat is vooral in Nederlandse literatuur heel erg aan de gang. Ja. Zelfs zo'n Libris Literatuur winnaar of ACO Literatuurprijswinnaar, die heeft ook een sterke autobiografische component in het boek. En nou schrijf ik zelf autobiografisch, maar ik heb gehoord van iemand die daar verstand van heeft dat mijn onderwerpen niet zo interessant zijn voor een groot publiek. Mm-hmm. Geldt dat voor alle autobiografische schrijvers? Of zijn er schrijvers die autobiografisch onderwerpen weten te schrijven die een groot publiek aanspreken? Ja, ik denk het wel. Kijk, het is vaak een vermenging natuurlijk van fantasie en autobiografisch schrijven. Meestal is het toch een vermenging. En als het alleen maar autobiografisch is, ja, dan krijg je gewoon een ander soort boeken. Dan is het vaak niet in romanvorm, maar dan is het meer een informatief boek. Een dagboek. Een dagboek bijvoorbeeld, ja. Of een biografie. Ja. Dat iemands leven helemaal beschrijft. Dat is een ander publiek meestal wat dat leest. Maar als ik nu bij deze boeken kijk, dan denk ik dat het meest fantasievol het boek is van Joost Omen, Het Perenlied. Dat is echt dat heb je over helemaal verteld. fantasie. Joris van Kasteren schrijft boeken. Naar aanleiding van een bericht wat hij heeft gelezen in een krant, gaat hij achter dat verhaal en dan probeert hij de feiten te vinden. Dus dat is meestal iets, zoals dit boek, Mensen op Mars. Daar is hij iedereen gaan interviewen die naar Mars wilde gaan. Ja. En dan is hij dus ook naar Amerika gegaan. Hij heeft allemaal interviews gedaan en daar maakt hij een boek over. Dus dat is heel erg realistisch. Ja. Terwijl Ivo Bonthuis, dat is iemand die veel meer fantasie in zijn werk brengt. Dus het is wel heel divers. En daarom is het zo leuk om met schrijvers te werken. Want dichters zijn weer heel anders. En brengen de taal vaak heel mooi over het voetlicht. Ja. En dat hebben we ook kunnen merken in Sint-Anna-ter-Muiden. Ja, we hebben 3 delen uitgezonden in eind mei en de eerste weken van juni. Ja. Ja. En ik vind iedereen van dichters lezen vaak hun eigen werk ook voor. Terwijl schrijvers dat heel vaak niet doen, hè? Ik er wel, hoor. Ja, maar heel veel van deze... Ik ben nog maar beginnend. Ja, maar... Ik moet nog in residentie. Oké, ja, dat is goed. Doe maar een aanvraag bij schrijvers. Ik zal eerst wat van mijn verhalen naar je sturen. Dat is goed. Dan kan je erover oordelen, want je hebt kennis van zaken als bibliothecaris en als coach, helper van schrijvers. Er zijn veel aanvragen, hè, dus je moet achter in de rij misschien. Dat is niet erg. En als ik buiten de pot pis, is ook niet erg. Heel goed. Heel erg bedankt. Ik vond het een fantastisch gesprek. We zijn een beetje geëindigd waar we in het midden ook gesproken hebben over schrijven en boeken. Ja. Heel erg hartelijk dank. Ook de kijkers, hartelijk dank. Ik hoop dat u het een interessant gesprek vond. Ik vond dat wel. En graag tot de volgende keer. Maar dan zit er een collega. Tot ziens. Dank je wel. Alsjeblieft.